op de dansles voor het carnavalsliedje van 2022, de Vastelovendskids. We gaan de pestjes uitleggen, zodat iedereen met kan doen. Binnenkort misschien op show of gewoon thuis. Maak er een filmpje van. Schik ze het op en misschien kan ze nog een prijs winnen. Dat zou leuk zijn. Maar daarom moeten we wel eerst ons best doen en alles uitleggen. En dat gaan we nu doen, samen met deze leuke dames. Nou, let op. Wat we gaan doen, we gaan naar voren. En we doen het beste naar voren, naar rechts. We stappen over, naar achter en opzij. We doen stap, kruis over, achter en opzij. Dat is een bokstep. En een bokstep. Dus nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu doen we naar voren, naar rechts en nu doen we stap, tik, stap, tik. Dat zien de pestjes. Dat is helemaal niet moeilijk, zodat iedereen met kan doen. En dan zwaaien we met zijn hand. En dan doen we al een beetje zo met de vinger. Klikje. Alleen bij mij komt dat jij geluid. Goed zo. Dus nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dus vanaf het begin doen we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We doen stap naar voren. 5, 6, 7, 8. Nu gaan we naar voren lopen en dan beginnen we ook weer met rechts, alles binnen rechts. En dan pakken we een spekje vast, een carnavalspekje. En dan laten we het zien wie dat is. En dan doen we 1, 2, 3, 4. Doen we achterhoed, achterhoed. Doen we nog een keer voor de uitlaag. 1, 2, 3, 4. Achterhoed, achterhoed. Goed. Nu gaan we opzij met de pestjes doen van C, C en dan terug C, C. Nou, wat ze zingen over het masker en het mutsje. Nu pakken we eigenlijk, als ze mutsje hebt, die hebt dat, dan kan ze zo op en neer doen. Maar dan kan ze ook gewoon net alsof doen. Want als ze een gans pakken op schiet, dan doen we dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Of we doen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat kan allemaal. Goed zo. Nou, let op, dat is het eerste stukje. Nu doen we alles nog een keer. Dan doen we even de oerleg nog een keer. 5, 6, 7, 8. We doen klikken. 3, 4, 5, 6. Dan doen we een pekje. 1, 2, 3. Achterhoed, achterhoed, achterhoed. En voor de mutsje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan hebben we op een gegeven moment nog een ander stukje. Dan doen we met z'n allen samen. En dan doen we de arm op. De arm op. En nu gaan we draaien met de arm hoek en dan zwaaien we zo. Doen we draai, draai. En dan hebben ze het overleefd. Dan doen we een hertje maken. 5, 6, 7, 8. Dat is het eerste stuk. Dan hebben we het eerste stukje. Dan kunnen we maar één keer arm voor. En dan gaan we het arm zo open en dicht doen. Zo open en toe. Je zou de jasje pakken als de jasje hebt. Dus open toe, open toe. En dan doen we weer zee. Zo. Zee. En zee. Hartstikke goed. Nu let op. Nu doen we het ook keer maken voor het gaat moeilijker. Doen we 1, 2, 3. Nu gaan we draaien. Draai. En doen we klappen. En we doen 1, 2, 3. En draai. En klap. Nu gaan we hakken met de rechtervoet. En doen we zo hak en hak en hak. Klap. Nu met het linkervoet. Hak en hak en hak. Klap. Nu maken we het moeilijker. We gaan hetzelfde doen, maar naar rond. Dan doen we hak en hak en hak en klap. Hak en hak en hak en klap. En dan doen we alles nog een keer opnieuw. Voor welke stukjes hoeven we zo zwijgen. Maar dat is niet makkelijk, dat kunnen we allemaal wel, hè. Ja, goed zo. En dan blijf ik terug alles zo goed gelag. De kids van Zets en Mai zit vol historie. Het is een vaste lange zullen kwiet. Bij ieder tekstje zit een tjoeling mooi. Een lief mutsen was en spreken en zo meer. Alles aan kapels en fitte ruken.
En lucht met op zijn naam, zijn heute ziet en gauw. Ich geef het helemaal. De vaste lagerskiss. De kist van Frits en mij zit vol historie. Het is een vaste lagerswilderkwie. De ieder bekske zit een schoen in mooi. Het schiet Frits en maskers brücken en zo meer. Alles maakt nog pels en fietsen ruutje. Dat Frits en mij is dat die afgescheid. Want als ze samen in de kist komt duiken, dan willen ze op de neus weer val van in. De kist van Frits en mij zit vol historie. Het is een vaste lagerskwie. Bij ieder bekske zit een schoen in mooi. Het giet met zijn maskers brücken en zo meer. Alles hangt op pels en fietsen ruken. De Frits en mij is dat die afgescheid. Want als ze samen in de kist komt duiken, dan willen ze op de neus weer school van in. Dan willen ze op de neus weer school van in. Vierend volk van Maastricht, kindertjes van Maastricht, kinderen van Maastricht. Veel hopen dat je heel veel filmpjes gaat inschikken met dat magnifieke dansje wat je geleerd hebt. En echt, degene wat het allerschoonste deed, daar komen we, de cup. Samen met u oefenen en zingen, gooi je door, repeteer en voorzien ons. Hoi ja! Hoi, hoi, hoi.